even plek maken voor het gedeelte wat nu komt, dat is dat wordt voor de piano. Haal de stoelen even weg. En dan gaan we de piano even in het zicht zetten. Ja, dat is goed. Oké, hij blijft zo staan. Helemaal mooi. Oké, we gaan even vinden. Hallo, wat is jouw naam? Helene. Helene, hoe lang speel je al bij Ja? Ik denk een half jaar. Oké. Dus dit is een beetje je eerste optreden? Ja. Oké. Maar daarvoor heb je al wel les gehad? Ja. Oké. Snel. Goed. Welk stuk ga je spelen? Want jullie gaan samen iets spelen, een duet weer. Ja. Oké. En wat is het verhaal van dat stuk? We gaan een twee stukjes spelen over verschillende culturen in Europe. Zo eigenlijk is mijn droom hier naartoe verschillende landen bezoeken. Zo eerste stokje is over Frankrijk. Heet Frankrijk. En tweede stokje heet Spanje. En ik zie ook dat het van de Franse componist Alexander Tansman is. Hè, die heeft hele mooie stukken gemaakt. Dus ik ben heel benieuwd. Ik zou zeggen, ga zitten en we gaan allemaal luisteren naar het fantastische twee duetten. Eerst Frankrijk en daarna Spanje. Thank you.
heel mooi, heel mooi. Helemaal in de sfeer. Fantastisch. En over het volgende stuk ga ik eerst wat vertellen voordat ik de speler uitnodig. Het is een compositie van de populaire Italiaanse componist Ludovico Einaudi. Ah, hij komt al. En het gaat over het stuk dat heet Una Mattina. Dat is de titel van het stuk. Ik zal even de pianist introduceren. Dennis, je hebt Dennis van den Berg. Hoe oud ben je? 14. Hij is 14 jaar. En hoe lang speel je op piano? Anderhalf jaar. Oké. Okay. Weet je wat Una Mattina betekent? Ja, het is een vriendschap tussen twee mensen. Ja, die elkaar een vriendschap aanmaken. En de letterlijke vertaling is ook een ochtend, als ik het goed heb opgezocht. Maar wat jij op duidt, dat is de film Intouchable, hè? Want daar is het in gebruikt. Daar heb je het ook voor het eerst gehoord? Ja. Nou, het leuke is dat Einaudi die heeft iets verteld over dit stuk. En dat is omdat het gaat over het verhaal achter de muziek. Dus ja, wat voor beelden krijg je als je deze muziek hoort? Einaudi zelf heeft gezegd in het Engels, als ik het even oplees. It doesn't belong to a time in the past. It speaks about me now, my life, the things around me. My piano, my children, the orange carpet that brightens up the living room, the clouds sailing slowly across the sky, the sunlight coming through the window, the music I listen to, the books I read, and those I don't read, my memories, my friends, and the people I love. Nou, dat is heel wat, hè? Dan gaan we, nou, ik hoop dat we daar stukjes van kunnen meevoelen en horen. Ga zitten en ga lekker spelen. Una Mattina van Einaudi. Thank you.
Ja, ze hebben een stil van geworden, hè? Ja, ik vind dat zo mooi. Zeker dat ik nog meer met leerlingen dan met gewone professionals, om daarna te luisteren, krijg je nog veel meer een soort gevoel van meeleven. Hè? Van, hey, gaat het allemaal goed? En dan komt het toch nog veel sterker over vaak dan dat er iemand zit die het al 100 keer heeft gedaan. Dat is heel goed. We gaan door naar een nieuw instrument, de viool. Tenminste, niet een nieuw instrument, maar wel in ons programma. Ja, er zijn hier wat kabouters, ik weet niet, ja. Ja, het zijn er wel erg veel. Ik hoop niet dat u er problemen mee heeft, maar ze zijn heel lief. Het zijn er 9 als het goed is. En dat zijn leerlingen van Brigitte. Brigitte, vind je het goed als ik gewoon zeg 9 leerlingen? Ik ken hun namen niet. Wil jij ze allemaal even voorstellen? Nou, ik ga het zo uitleggen. Oké. Okay.